Ik wil graag afsluiten met een woord van dank en waardering voor het harde werk en toewijding bij de voorbereidingen en tijdens dit IPCO. We hebben de afgelopen dagen intensief samengewerkt en gediscussieerd over belangrijke onderwerpen die van invloed zijn op ons koninkrijk. Het is van groot belang dat onze volksvertegenwoordigers regelmatig bijeenkomen om te overleggen en samen te werken aan een betere toekomst voor onze gemeenschappen. Het IPCO biedt een unieke gelegenheid om de samenwerking tussen de landen van het Koninkrijk te versterken en de belangen van ons burgers te behartigen. Ik ben ervan overtuigd dat onze gezamenlijke inspanningen tijdens dit IPCO zullen bijdragen aan betere begrip voor elkaar, betere begrip voor de verschillende omstandigheden en een betere toekomst voor ons koninkrijk. We hebben het IPCO afgesloten met een afsprakenlijst waarin de delegaties zich kunnen vinden. Laten we de resultaten van dit overleg koesteren en ons blijven inzetten voor een sterk en welvarend koninkrijk. Masha danki en tot de volgende keer.